Dus hebben we een mooie steekbuis genomen. Ja. In de... Kijk, keurig. Keurig. Nou ja, dan gaan we... Ik ga hem even zeven, maar je kan hem al even openbreken. Ja, kijk. Oh, kijk Wauw. nou. Zitten sowieso al... En wat zijn dit voor lekker dikke wormen? Dit zijn die watpieren. Voedsel voor rosse grutto's. Ze overwinteren in West-Afrika en broeden in Siberië. Die plekken liggen zo'n 12.000 kilometer uit elkaar. En ons wad ligt ongeveer in het midden. Een cruciale tussenstop. Na 6 dagen non-stop vliegen vanuit West-Afrika landen ze hier om zich vol te eten voor het tweede deel van de tocht naar Siberië. We weten uit het onderzoek dat we al 40 jaar doen hier op het NIOS, is dat die watpieren extreem belangrijke prooi is voor de rosse gutto. Dus die watpieren die leven in U-vormige buisjes. En aan de ene kant slurpt hij dat zand binnen, dus dat zijn deze gaten. En aan de andere kant poept hij dat zand weer uit. Dus dan krijg je die mooie sliertjes. De rosse grutto heeft steeds minder tijd om zich hier vol te eten. Door klimaatverandering begint het broedseizoen in Siberië steeds vroeger en moet hij haast maken om daar op tijd aan te komen. Hij moet in gewicht verdubbelen. Als je wil weten hoeveel het dier eet, onderzoek je uitwerpselen. Maar hoe vind je nou een verse gruttovlats? Dankzij zenders komen de dieren letterlijk in beeld en kunnen we de vogels opsporen. Ja, zie je ze pikken? En, ja, zeker. Is dat uit de hoedenvrouwtje? Ja, dus die mannetjes hebben die echt die steenrooie, die dieprode kleur. En de vrouwtjes die is meer rossig. Oh, wacht, hier zie ik een hele mooie rode. Ja. Ja, prachtig. Mooi, hè? Heel erg mooi, ja. Allard gaat de poepjes verzamelen? Allard gaat 2 keer 10 poepjes verzamelen. Nou, Allard. Wacht even hoor. Wacht even, Allard. Jou de schone taak om de poepjes te verzamelen. Ja, ga maar. Oh ja, nu rechtdoor blijven lopen. Precies. Ja, kijk, ja. Ja. Oh, het is verder dan ik dacht. Ja, het is... Dat zie je niet door die het zijn maar telelet. 200 meter. Hier blijven houden, stop. Ja. Hij heeft het gezien, toch? Ja, hij gaat verzamelen. Ja. Maar die poepjes die zie je gewoon hier liggen. Dit is een mooie. Die zakken naar de bodem en dan... Nou ja. Dus kan je nou zien dat het rosse gruttopoep is? Nou ja, hier zaten alleen maar rosse grutto's. Ja, dus het moet wel. Dus dat moet rosse, want dit is wel super vers. Het is vers, ja. Dus dat weten we uit eerder onderzoek, dat vrouwtjes veel meer wormen eten. En mannetjes meer ander soort voedsel, dus meer garnaaltjes-achtige beesten. En waarom is dat? Schelpen. Weet je dat? Ja, de vrouwtjes die is groter, dus die heeft een lange snavel. Dus die kan dieper. Die wormen zitten natuurlijk diep in de grond, die kunnen snel wegkruipen in een gangje. Dus daar kunnen de vrouwtjes beter bij. Ze broeden dus in Siberië. Ja. En we zien dat klimaatveranderingen vooral heel snel gaat daar in Siberië. Het voorjaar begint eerder daar, bijna een dag per jaar. Oh ja, gaat het zo snel? Ja, dat gaat daar super snel, nog veel sneller dan hier. Dus als het voorjaar steeds vroeger is, betekent dat ook dat ze vroeger moeten aankomen. Dus er is daar eerder voorjaar, er zijn er eerder heel veel insecten en die rosse grutto wil daarbij zijn. Die moet daar eerder moet daar komen. Ze hebben een kortere tijd, dus die Waddenzee die was al heel belangrijk, maar die wordt nog steeds belangrijker. En waarom gaan ze niet eigenlijk gewoon eerder weg uit West-Afrika? Zodat ze hier ook wat langer kunnen eten? Ja, dat snappen we nog niet zo goed. Dus daar hopen we ook in de toekomst achter te komen. Dus ook door die beesten te blijven volgen.